Mijn naam is Merel en ik ben derdejaars bachelor wiskundestudent aan de Universiteit van Amsterdam. Ik ben wiskunde gaan studeren omdat ik heel erg hou van logica en ik wiskunde op de middelbare school eigenlijk ook altijd al heel erg leuk vond. En het leek me super cool om daar meer over te weten. Een groot verschil tussen de wiskunde op de middelbare school en op de universiteit is dat je op de universiteit veel meer bezig bent met bewijzen en daadwerkelijk aantonen waarom je dingen binnen de wiskunde mag doen. En dat vind ik zelf heel erg leuk. Om jullie een beter beeld te geven van de studie en je te helpen bij je studiekeuze, neem ik je een dagje mee in mijn leven op de universiteit. Voordat ik begin met mijn college, zal ik eventjes snel een rondje lopen over het Science Park, zodat jullie een beetje een idee krijgen van hoe de studieomgeving er daaruit ziet. Allereerst heb ik een hoorcollege voor het vak Markov-ketens. Hierbij leer je van alles over bijvoorbeeld de rijen die staan voor de supermarkt en hoe je dit op een makkelijke manier op zou kunnen lossen. Vervolgens gaan we naar het werkcollege van Markov-ketens, waar we de stof die we net bij het hoorcollege hebben gehoord gaan toepassen in opgaven. Hier zie je ons aan de gang met de verschillende opgaven en we zijn aan het overleggen over wat we zullen gaan doen. Want bij wiskunde is het heel belangrijk om goed samen te werken met je medestudenten, want alleen kom je er niet altijd uit. Na de colleges blijf ik nog heel even op het Science Park om daar nog te gaan studeren, want dat vind ik altijd heel erg prettig. Zo ben je nog even met je medestudenten en kan je om hulp vragen als dat nodig is. Verder zijn de studieplekken op het Science Park heel erg fijn en kan je in alle rust aan de gang. Thuisgekomen studeer ik nog eventjes een uurtje om de stof van de dag extra goed tot me laten door te dringen. De avond sluit ik af met lekker eventjes niks doen. Ik zit hier op mijn bed War and Peace te lezen. Heel erg bedankt voor het kijken naar deze vlog. Als je me nog vragen wilt stellen, kan je me altijd mailen of je kan me contacten via Insta.